Goedemorgen, we begonnen de dag met wat zuiterig waar, wat deelslag, maar op dit stuit is het al droog in Haans en ik vanmiddag bloot het droog. Ondanks temperaturen van zo'n graden viel het toch wel wat koud aan, wetter koud steeds, maar toch die matige en krachtige zuidwestelijke wind. Hoe dat waar verder uit de komende dagen, eerst even naar Joen en vannacht. Joen en vannacht hebben we een soort bewolking, maar later vannacht komen er opklarings en daarbij zakken de temperaturen tot zo'n 3, 4 of 5 graden. De wind bloot matig en krachtig en die komt uit het zuidwesten. Morgen hebben we een zuidwestelijke wind en die neemt toch wel taag hier. In de rin van de dag komt er een matige en krachtige wind te staan bovenloon. In het waardgebied een hudde en stormige wind en dat is een kracht 8. We beginnen de dag met zinnen en bloot ik het grootste part van de dag droeg. Ik denk dat we wel in de rin van de middag vanuit het noordwesten meer bewolking krijgen kunnen. En dat in het waardgebied misschien aan het eind van de middag wat deelslag valt. De meeste regenwetter valt in de joen en de nacht. En dan ben we daar aan het vroegzicht voor de komende dagen. Donderdag dan hebben we in eerste instantie nog wat deelslag, wat rein of stoorrein. Temperaturen 9 of 10 graden. De temperatuur gaat toch steeds verder omheen. En de wind is matig en krachtig uit het zuidwesten. Vrijdag dan kunnen we bijkomen. Dan hebben we een droge dag. De wind jouwt hem echt wat deel, matig en krachtig. Komt uit het westen. En een temperatuur van 10 graden. Maar ik denk net dat we een heel soort zinnen krijgen zullen. Maar dat is op snun wel een oorverhaal. Dan een mooie dag. Een matig en krachtige noordwestelijke wind. Temperaturen van zo'n 9 graden. En geregeld de zinnen erbij. Nog een hoofdvlokje verder.